Vandaag hebben wij hier dus een legpuzzelkampioenschap voor 2 groepen. Voor jeugd van 8 tot 14 en voor volwassenen. Voor de volwassenen gaan er 3 mensen door naar de volgende groep, naar de finale op 11 januari. En bij de jeugd gaan er 5 mensen, 5 kinderen die dan de puzzel klaar hebben, die gaan door ook naar de 11 januari, naar de finale. Dat is de eerste. Ik puzzel thuis al heel veel. Ik puzzel bijna elke dag wel. Dus ik had nu ook voor dit kampioenschap bij de kringloop nog dit specifieke formaat gekocht, een paar, om ook te oefenen. Dus, ja, ik wil ook graag meedoen aan het WK puzzelen. Die is in september in Spanje. Dat lijkt me ook heel leuk om mee te doen. Ik vond het wel heel spannend. Het is voor mij de eerste keer om een puzzelwedstrijd te doen. Dus ik ben wel wat trillerig in de handjes. Maar ja, gewoon focussen op die eigen puzzel, net naar je oren zien en dan gaat het best goed. Wat ik die ik ga alle puzzelstukjes uit de dosis hellen en alle omdraaid. En vervolgens ga ik eerst zien, ja, wat zijn de herkenbare plakken op een puzzel. Dus die ga ik eerst maken. En vervolgens, ja, dan leidt het wel om op oortjes. Maar ja, ik denk dat als ik het station de eerste treien win, alle treien heel snel nou. En als dat de hele duizend is, dan ben we het denk ik alle jaar wel ongewaagd. Dus dat wordt wel spannend.